Nou, goeie. Ja, goeie. Hoe kan het zo groeien? Ja, dat weet ik net. Wat de mij erop helpt op TV Friesland. Ja, wij zeggen je zo mooi dwaande. Wat is dat? Hier? Ja. Nou, mooi. Ja? Ja, kom ik er zo. Heb je die behoefte? Nou, dat net, man. Ik zit ze vaker zeggen, want ik zit elke jong. Ja, hè? Ja, TV Friesland zit ik alle jong. Nou, leuk. Alleen ik mis wel wat. Het is momenteel meer van, vroeger hadden we meer beeld en nu is het allemaal een beetje op internet overgegaan, zit maar zeggen. Ja. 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 Als je een verhaaltje krijgt, dan kan je dan opzieken. Ja. Ja. Nee, ik ben net zo'n computerman, dat ik zie je net zo vol. Ja. Ja, shit, je wordt ouder dan ga je maar die tien hebben, maar ik leef het wel. Ja. Ja, dan kan het zin wel gek worden van die benen van ja, versiet ik zitten ze om elkaar. En met de knik, maar die ding. Nou ja, ik denk wat is aan de hand? Ja. Nou? Ja. Maar ja, dat is met alles zo. Ja, het verhoort. Nou ja, dan zie je wel eens van, je bent oud en dit en dat. Ik zeg, ja, maar dat was vroeger wel gezelliger. Hoe kom je daarbij? Ik zeg, nou, als we vroeger naar de kroeg gingen, dan namen we even door wat er allemaal gebeurd was. Dan zaten een potje bier erbij, en wat lachen, en wat oude hoeren elkaar de kijkers steken. Ik zeg, maar nou zit je mama een beetje, ja, en je zit bij elkaar. Ik zeg, wat is er nou gezellig aan? Nou, dat is, Nee. dat verandert allemaal wat. Maar de kroeg is ik even hier nou. Nou ja, zij heeft dan een beetje geluk hier van dat ze alle twee aan een baan hè. Maar ja, als je de grootste klap van had, de merken vanzelf. Nou, dan had je een grote merk altijd hier. Hè. Ja. Nou scheelt het ik weer wat geld vanzelf, dat de merk er net is. Ja. Ja, dan hoort nog wat over naar AOW, hoor. Ja, want je bent wel echt een merkenganger. Ja, die merk is een binker. En nu ben ik altijd even in de kroeg, even een babbeltje. Nou, 20, 10 hebben we dan de biljartclub, dan ben ik nog. Ja, ik ken ook wel naar de saus, ik ben alleen al oud, maar zo oud viel ik ben nog net. Nee. Nee, dat is... Maar ja, ik heb vroeger zelf kroegbaas geweest, dat ik weet wat het de keepers in de kroeg. Ja. Nou, Ja, heb je dat altijd hier? nou, altijd net. Ik heb zeeman geweest, ik heb de binnenvaart zitten, een barbedro, ik heb kroegbaas geweest, en cafetaria zitten en nou, dan ben ik hier te lonen komen. Ja. Dat, maar net altijd hier wennen. Nee, ik ben hier nu 28 jaar. Ik ben geboren in Ljouwert. En toen was ik 14, toen ben we naar Zurich gegaan. Dat deed ik een hele ommekeer vanzelf. Ja. Want ik woonde in de echte buurt in Leeuwarden. Dat die meisjes knokken ook dat wij er met het hele huishouden kwamen. En later heb ik in Haas wennen. En ik zit er maar wat te lullen en luisteren Ja, maar leuk wat. nou. Maar Dat is mooi. ik weet dat het al heel goed in het beeld staat. Want Ja, zeker. hij staat wel dichtbij, hè. Ja, hij is niet al een meter, hè? Dat is, Hij kan de snorhaan bijna tellen. hij zoomt ik nog in, dus dan wordt het wel. Nou, nee, wat een normale. Ja. Goh, jammer dat ik mijn eigen gebeurt er net in heb. Maar je hoeft in het hoes nog even aan het opknappen. Ja, nou, dat doe ik altijd zelf nog, wat schilder nu. En nou ja, met die coronacrisis dan ja, is niks aan de hand en een keer speel wat een beetje op te knappen. Nou, hebben we dat wat we doen. Ja. Want ja, voor de rest lijkt alles een beetje plat, hè? Ja, op zich wel, nou. Wat moest je, kale badmuts? Ja, dat juist wel even, jongen. Hè? Die oude heer van dingen die in de Noordbus zijn hoor. Heel wat. Ja. Maar shit, dat vind ik leuk, even zo'n simmerken hoor. Zeg Nou, niet het in het warm wat. Nou, ik vind dat daar in Haas weer het helemaal erg vanzelf, nou. Dat die echt op zijn haling is. Ja. Nou, dan ben ik ook bijna uitluld hoor. Ja? Ja, man. Ik kan me niet voorstellen. Nou, ik kan wel deur praten, Ja. maar die hebben niks anders te doen dan. Giet het altijd goed, maar de snor? Ja, ben ik nog. Oké. Ja. Nou, ik heb één keer het hong van in een café met Geert Epenma. Mooi potje bier op. En Leo Leeuwen, die maakt het hem wat gek. En dat op een gegeven moment Leo Leeuwen, die in dat bus geweest, die een scheer pakt. En dan denk ik, wat? Hier kant erop. Ik kom goed, ik denk, maar een vriend die ik half lamslagen vanzelf, maar ik denk, ach, ja, het is scheer. Ik denk, de andere kant dat ik maar wat doorhellen en dan heb ik hem maar begroeien liggen. Ja. Ja. Nou, dat heb ik wel beleefd in de kroeg. Mooi, nou. Dan heb ik mijn plek verdiend voor TV Friesland. Je weet waar de brievenbus zit, nou? Had er wat Ja, dan had er wat oorloopt. Ja, ja, we moeten nog even praten met die baas.